Er zijn abstracte, suggestieve vormen te zien. Of je kan gluren naar vereerde stijltjes en een voorzichtige eerste onrekking. De vaststelling werkt daar naar een hoogtepunt. De piepshow die het net volle onder verbeelding oerlit. Die we daar goed zien, dat is een hedendaags dildo gewoon uit een seksshop gehaald. Van porselein kan je warm water in doen. Maar we hebben ook historische dildo's, bijvoorbeeld uit China en Japan. Eline van den Berg is een van de geerstallers van de tentoonstelling. En enkel binnen de stickers zijn nou en dan behoorlijk expliciet. Ordinair wordt het nevens haar net. Daar zie je gewoon expliciete scènes met vrijende paren, mannen in opgewonden toestand. Maar zelfs dat, daar zie je aan dat het zijn mooie werken. Het is niet lelijk gemaakt, het is niet plat vermaak. Het is echt iets om goed naar te kijken en ook plezier aan te beleven. Het hoort bij het leven. Een van de pronkstikjes is dit percelenbakje, waarbij je heel goed ziekje matte voordat je wat bleerte beelden ontdekken. En dit heeft dus op een bureau gestaan van een Chinese rijke man die dan bezig was met zijn kalligrafie en zijn werk en waarschijnlijk af en toe even vermoeid raakte en dan dacht ik moet even afleiding hebben, daarin kijkte en een soort klein pleziertje daarvan had. Keramiek en erotiek combineren liet het vooral commercieel een toekezet. Maar ze lezen dichter bij elkaar als had je tinken zoenen. Seks zelfs, maar wij willen niet puur om die reden de tentoonstelling neerzetten. Maar als je naar keramiek gaat kijken en het maken van keramiek, het product klei, je gaat er doorheen met je handen en dan voel je die natte klei en dat vorm je dan omhoog tot een vaas of een ander object. En dat proces zelf, dat is eigenlijk al heel sensueel en erotisch. Vanmorgen bindt het waren iepen voor het publiek. De tentoonstelling door het 9 juli takom hier.